Nou, daar doe ik ze niet zo snel na. Nee, ik blijf met die kou ook liever binnen zitten bij de tv. Oh ja, had je nog naar 10 Torens Diep gekeken? Ja, ik vond het echt leuk om van alles terug te zien, want Rebiek en Brunsum. Ja, en wij waren erbij. Natuurlijk waren wij weer uitgenodigd bij een van de opnamedagen. ...413 de eerste. En actie! Het zal niemand ontgaan zijn, maar Trebeek en de Brunsumer Heide vormden in de zomer het decor voor de opnames van de 6-delige jeugd-tv-serie 10 Torens Diep. De serie gaat over het leven van mijnwerkerskinderen uit de late jaren 50. Connect was uitgenodigd op de speciale persdag. Op de filmset spraken we met een aantal hoofdrolspelers. Regiozender Alleen en de AVRO hadden wel interesse in de verfilming van het boek van Jacques Vriends. Nou, de AVRO is de omroep voor kunst en cultuur. En de AVRO wil ook heel graag kwalitatief goede dramaseries voor jeugd maken. Dus met dit project konden we al die twee samen nemen. Door en een stukje cultuurhistorie te brengen en een stukje drama. Voordat het voorstel werd gedaan, had u het boek al gelezen? Ik had het boek gelezen, ja. En wat vond u daarvan? Ik vond het heel spannend. Ik vond het echt een heel spannend verhaal. Er zijn een aantal hele grote mysteries. Dus waarom bijvoorbeeld de buurman niet in de mijn wil douchen. Dus, er wordt een duif uit de lucht geschoten. Er gebeuren ondergronds hele spannende dingen. Ik vind het een heel spannend verhaal. Ik speel Wietske, een heel stoer meisje die eigenlijk bij de jongens wil horen. En die ook helemaal niet van de touwtjes springen of zo is, maar die echt stoere dingen wil doen. En ook als de moeder 's ochtends de haar heel netjes heeft gedaan, dat ze dat toch weer uitschudt of zo. Of in ieder geval heel stoer. Is het moeilijk om die te spelen? Nou, het valt eigenlijk wel mee, want ik ben zelf ook wel een beetje zo. Ik ben niet zo heel erg meisjesachtig met make-up en dat soort dingen, maar echt, ik ben wat stoerder. En vroeger vond ik het ook altijd heerlijk om in bomen en zo te klimmen. En ja. Hoe deed je dat? Hoe is het om hier aan deel te nemen? Heel leuk. Echt met iedereen hier. Met de hele cast en de hele crew is echt één grote familie. En het is sowieso leuk, vind ik, om te acteren. Dus het is echt één grote droom voor mij. Dadelijk ga ik aan de slag als figurant. Ik ben een beetje zenuwachtig, maar dat komt wel goed. Een nieuwe scène opnemen betekent eerst alle apparatuur verschouwen van de oude naar de nieuwe set. Sanne ziet voor haar figurantoptreden nog even een kans een handtekening te scoren van de schrijver van het boek 10 Torens Diep. Ondertussen wacht iedereen totdat alles weer aangesloten is. De figuranten hebben er zin in, de regisseur ook, toch? Oké, stilte alsjeblieft. Gaat-ie. 413, take 2. En... Ik ben er al heel jong mee bezig. En altijd audities doen en zo. En ik vind het ook wel leuk om er later mee door te gaan. Maar ik weet nog niet heel zeker of ik naar de toneelschool wil. Is er al vaak wat fout gegaan? Nee, dat valt eigenlijk wel mee. Meestal moet een scène over omdat de camera's niet goed zijn. Of je moet even iets anders zeggen. Maar eigenlijk is er nog nooit echt dat we tekst zijn vergeten of zo. Ja, misschien een paar keer, maar echt heel weinig. Minder dan ik had verwacht. Ik speel de rol van Joep. Joep is de broer van Stef. En Joep werkt in de mijnen. En Stef wil ook heel graag de mijn in. Alleen Stef heeft natuurlijk zijn eigen probleempjes een beetje. Dus dat hij ten eerste niet helemaal durft of niet zeker weet of hij durft. Maar het ook wel heel graag wil, omdat het ook van hem verwacht wordt. En in dat dubio zit hij ook een beetje. Dus, maar mijn rol is dus dat ik de broer ben van hem en trots ben op het feit dat ik in de mijnen werk eigenlijk. Lijkt Joep een beetje op hoe jij in het echt bent? Dat is wel een goede vraag. Maar Joep
is een hele goede vraag. Nee, Joep is een jongen die is heel gedreven. En ik ben ook toch best wel heel erg gedreven. Wat ook een ding is, als je in de mijnen werkt, dan heb je een bepaalde discipline. Omdat je onder de grond zit en afhankelijk bent van elkaar. Dus op die manier ben je ook op elkaar aangewezen en zul je het met elkaar moeten doen. Dus dan wordt er ook een bepaalde discipline van je verwacht. En dat heeft Joep, wat ik ben. En dat heeft ook de vader, of eigenlijk alle mijnwerkers die daar beneden zitten. Dus wat dat betreft is het wel misschien qua discipline en qua toch wel gedrevenheid, wat ik zeg, komt het wel met mij overeen. En, weet je, ook een bepaalde droom. Het is ook, Joep heeft ook een hele sterke droom om hoger op te komen, steeds verder en steeds verder. Het is voor iedereen natuurlijk leuk om vooruit te denken en te dromen van wat je nog zou willen worden. Dat heb ik ook. U speelt een soort mopperkont in de film. Hoe vindt u dat? Ja, dat is heel leuk. Maar het is ook leuk omdat het niet echt een mopperkont is. Hij moppert wel, maar hij heeft een heel gouden hart. En hij is heel erg betrokken bij zijn kleinkinderen. Hij houdt zijn kleinkinderen in de gaten en hij leeft met ze mee. Meer dan met zijn eigen kinderen, zoals het vaak gaat natuurlijk bij een opa. Dus, maar af en toe moppert hij, ja. Hij is een oude mopperkont, maar eigenlijk ook wel een lieve opa. U geeft ook allemaal lessen in de film. Zijn het eigenlijk waar gebeurde feiten? Ja, hij praat natuurlijk, hij heeft een heel dubbel gevoel bij de mijnen. Hij is natuurlijk een oud mijnwerker en hij heeft daar heel veel plezier gehad in die mijnen. Hij heeft heel zijn leven zich afgespeeld, maar hij heeft er ook stoflongen aan overgehouden. En zijn leven is natuurlijk, zijn gezondheid is daarmee naar de Filistijnen gegaan. Dus hij heeft heel veel meegemaakt in die mijn. En hij zegt eigenlijk tegen zijn kleinzoon, die niets liever wil dan ook mijnwerker wil zijn. Die geeft hij een hoop oude verhalen waaruit blijkt van zo prettig was het allemaal niet in die mijn. Moest je auditie doen? Ik moest zeker auditie doen. Ik heb 2 rondes gedaan. Ik heb de eerste gedaan en dat ging eigenlijk hartstikke leuk en dat ging eigenlijk hartstikke goed. Ik had me goed voorbereid voor die auditie. En ik moest een scène spelen. Die ook uiteindelijk natuurlijk hierin zit. Dat hebben ze samengevoegd van 2 scènes. Hebben ze 1 scène gemaakt in de auditie. En dat moest ik spelen. Ik kreeg tegenspel van de casting director. Dus die zit dan naast de camera zo. En dan moet jij tegen de casting director moet je dus een scène gaan doen. Goed, uiteindelijk ging het hartstikke goed. Ik mocht door naar de volgende ronde. En ook dat ging eigenlijk allemaal lekker. En toen uiteindelijk hoorde ik had ook een heel lekker, positief, fijn gevoel. Van ja, dat heb je wel eens als je dan een auditie hebt gedaan en je denkt van yes, ik heb het goed gedaan. Het ging lekker. Dan weet je nog steeds niet of je het bent geworden. Maar uiteindelijk de tweede ronde gedaan en toen kreeg ik het belletje dat ik het geworden was en dat ik er aan mee mocht doen. Er was eerst een eerste auditie in Limburg, daar was ik niet bij. En toen werd er een tweede auditie gehouden in Amsterdam. Daar waren 2 rondes. En daar ben ik dus doorheen gekomen en toen ben ik gebeld dat ik het was geworden. Torensdiep, binnenkort op tv. Kijken dus! Wat ook leuk is dat je nou het huisje van de hoofdrolspeler Stef kan bezoeken. En wanneer is dat open? Dan moet je even kijken op de site van de gemeente Brunsum.